Wuilensinnen. Welkom bij de allereerste nieuwe, fantastische Wuilens podcast. Hey, afgekort WP natuurlijk. Ja, mooi gevonden. Ik ben Willem. Dit is Maarten. En samen zien we Maarten en... Willem, zeker. Wat staat er allemaal op de planning? We hebben gewoon dadelijk allerlei nieuwe dingetjes benoemen die de Wuilens als nieuws heeft. En natuurlijk aan het einde van de podcast een geweldig interview met onze enige echte held uit Rommel. Big Benny! Ja! Is gekke mondag, jong, kijk en ga. Al 6, 4, 11 jaar, zien we aan de slaan. Willem, goeiedag. Goeiedag. Braderie overleef. Absoluut. Het was een heftig weekend, maar vooral een fantastisch weekend. Ja, want voor de luisteraars, we zitten hier nog 2 dagen na de braderie, allebei nog een beetje brak. Ja, een klein beetje. Vooral muug. Ja, ik had nog een zworen, moet ik zeggen, de zaterdag. Ja, wil ze er nog wat verder op ingaan? Of, wat is verder op ingegaan? Ik kwam 10 toe, zal ik zo zeggen. Oké. Ik heb nog eventjes een oor of anderhalf in de gang gelegen, voordat ik naar bed ging. Nee, het was een geslaagde editie. Ja, zeker. We kijken ook hartstikke tevreden terug. Maar we kijken denk ik ook tevreden vooruit. Of nee? Zeker. De allereerste Wuilens podcast. Ongelooflijk wat we toch allemaal weer kon brengen in het nieuwe jaar. En voordat we even beginnen, Willem, zijn we een beetje uitgerust in de vakantie? Absoluut. Ik heb een heerlijke vakantie gehad. Ja, want ik ben wiet weg geweest. Hè? Ik ben behoorlijk wiet weg geweest naar Kenia. Kenia? Ja, zeker. In Afrika. Samen met Daantje en Anouk en Jules, Anouk Willemse, Jules Bol, zijn we op bezoek geweest bij vriendin Eve. En dat was een fantastische reis. Nou kijk, dat is een enorm contrast tegenover de afstand die ik heb moeten reizen voor mijn vakantie dit jaar. Vertel. Hasselheide. Toch even. Ook lekker toch? Toch even de Wuilensloot, Solits en Graasveld, daar ben ik met de JFK op kamp geweest. Oh ja, maar wel een goede week. Ja. Heerlijk. Ja, super. Dus helemaal uitgerust en klaar voor een nieuw Wuilenseizoen. Ja, zeker. En we hebben wat nieuwtjes te melden. Dat kunnen we wel vertellen. Want, om te beginnen, kijken we even heel wie het verhoed, of niet? Ja, maar dat moet wel gebeuren. Wuilensen, pak je agenda erbij. Op papier of op die telefoon, het maakt niet uit. Let op. Schrik niet wat ik zeg. Deze data zet vast 18, 19 en 20 juni in 2027. Want wat is er dan, Willem, 2027? Dat zou wel eens het jubileumjaar van de Wuilens kunnen zien. Jazeker. En dan gaan we neven de normale gekke maandag voor de kerk op het plein herhalen. Dit is nog eens nieuws. Ik denk dat dit als een bom inslijt. Jazeker, met waarschijnlijk op zaterdag een boetezitting overdag en de rest van het programma moet nog ingevuld worden. Maar zet het alvast in de agenda. 18, 19, 20 juni 27. De heste velden neer wel wakker geschud, denk ik. Ja, maar dat moet ook, hè. Hè. Ja, zeker. Maar goed, dat is wie het verhoedt. Dat is 2027. We hebben natuurlijk nog een gans seizoen op de planning staan. Ik heb nog meer nieuws. Ik kan er bijna niet verder halen. Oh, vertel. Willem, zal ik er een geheimpje verklappen? Geer. Ik ben in 2023 prins geweest. Ja. Weet je nog wie laat zich ongeveer uitkwam? Ja, dat waren rond de klok van 10 uur. 9:15, denk ik. Ik zal het vertellen, Willem. Onze nieuwe hoogheid, die dit jaar voorop zou gaan, zal op de Rensebal al uitkomen om 8:30. 8:30? 8:30. En waarom is dat zo? En dat we gewoon een gans over een feest willen. Ja, hartstikke terecht. Want inderdaad, als de prins lekker vroeg goed is, dan knalt het ook eraf toch nog. Ja, zeker. Goed, de wedstrijd in de dorp gaat, de pres met veel mensen over van alles en nog wat. En natuurlijk ook over de Wuilens. En een opmerking van een Emus. Die bleven met de kop rondzingen van. Ja, het prinsbal, dan kom ik altijd pas rond een half 10, want dan wordt het pas gezellig. En ik denk, ja, dat klopt. Waarom
waarom maken we het dan niet eerder gezellig? Dus we hebben een wat langer programma. Dus door 2 leuke bands weten te contracteren. Kennen we al een tipje van de sluier? Mogen we dat al even zeggen? Lever niet. Nee, dan houden we nog heel even vast, Want- wellicht voor de volgende podcast. Ja, want mensen kinderen aan de herfst aan de band hebben hun programma nog niet bekendgemaakt. Dus dat is dan... Kijkers weten het wel al zeggen dat die komen. Ja, precies. Nee, Dus dat dat- moest ze niet willen. Dus dat leggen we de volgende keer uit. Ja, is goed. Maar goed, 8:30 dus moeten de mensen echt in de zaal staan. Ja, dat werd nieuw. Maar daar komen we vanzelf nog wel op terug. Precies. Misschien alvast voor de Gekke Mondagsvierder het programma van Gekke Mondag. Want daar zijn we natuurlijk ook al mee bezig. Of kunnen we een tipje van de sluier geven dat we de rest nog een beetje geheim houden? En schoot zullen we dan... Zullen we even kijken, wat voor dagen zullen we dan niet zeggen? We hebben dan... We hebben zaterdag, zondag, maandag en dinsdag. Ja. En dan zeggen we vrijdag komen de vrijbuiters, maar dat Geit al behuurlijk rond. In het, Maar dat is geheim, dat is geheim. Oh, we hebben nou... Oeps. Oh, shit. Oeps. Ja, dat is Sorry, Dion en vrijbuiters. Peter. Sorry, Dion en Peter. Het werd een concert van de vrijbuiters op vrijdag. Maar dat is los van de Gekke Mondags weekend eigenlijk. Dus dat is ook niet verkleid. En dat zal ik met entree zien. Maar goed, dat ook door TCT meer over. Maar dat zijn dus los van het Wuilens gebeuren. Maar dan hebben we 4 dagen lang natuurlijk viers. Welke dagen zullen we dan eventjes... Zo'n dag... De zaterdag? Zaterdag. Even op in kop. Volgens mij komt dan Van Lieshout en Arts. Oeh, tada, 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 tada. Ik ben een dansmachine. Ja, precies. Dat liedje is speciaal geschreven voor mij. Ja, ik denk het niet. Wat hebben we nog meer? Ja, zo'n groepje uit de Wierd of iets. Ik weet niet of dat echt... Ja, die doen gewoon we meestal samen in het drinken. ja, samen aan het drinken. Ja. Weet je weer. Moerenpetatie. Moerenpetatie inderdaad. Ja, Ja. die komen, ja. Leuk. Dus ja. Nooit succes van vorig jaar eigenlijk. Oh, wat is de vorige ook al? Ja, zeker. Nee, dus op zaterdag Moerenpetatie en Van Lieshout en Arts. Dan zeggen we zondag niks. Nee. Of, Nee. nee. We hebben nog een podcast voor een keer. Zullen we een hint geven? Oké, dames en heren. We maken een cryptische omschrijving. Als je denkt, ik weet het, stuur even die antwoord in op Willem, dit is van de socials en zo. Instagram, Facebook. Mogen ze Hoor. kiezen. Raad de artiest zondagavond. Dat is niet de herfst aan de band, want die zien er dan toch al. Bij welke artiest proef je de sfeer? Cryptisch. Ja, We gaan het zien wat mensen bij insturen. welke artiest proef je de sfeer? Ja, dit gaat lastig zien, denk ik. Ja? Ja, dat is een Gooi je lastige. inzending weer beloond met Zeg het maar. onderscheiding van de prins. Precies. Gekke Mondagsweekend dus. We hebben kleine tipjes van de sluier gegeven. Maar wat staat er eigenlijk op nog kortere termijn op de planning? Even denken, het is nou weer september. Dat wil zeggen dat we bijna gaan beginnen met als enige echte liedjesmatinee. Maar Willem, Dat is veranderd in het Wuilens Muziekfestival. kijk, woe. En kan zich mij toelichten waarom dat is veranderd? Nou, omdat we de middag iets breder gaan uittrekken, om het zo maar te noemen. We hebben natuurlijk mini-gardes opgericht en andere gardes van zowel de Wuilens als de Jeugdenstuif. Dus die komen ook allemaal optreden. GD komt optreden. We zorgen ervoor dat er voor de kinderen in die loop te doen is. In de zaal. Dus elders kunnen lekker kinderen meenemen. We hebben een sminkhoek. Dat is een grotere snoepenhoek. We hebben iets meer... iets breder. Dat we niet alleen de Wuilensliedjes hebben en Ja. dat is de middag. Ja, Het is echt een vollere middag geworden, zeg maar. ja echt veel jong en oud eigenlijk. Ja, eigenlijk omdat er natuurlijk ook er doen jeugdliedjes mee. En de jeugd in de toekomst. En ik merk gewoon ook heel... Ja, hoe zeg ze dat? Ik ben zelf dan 38 inmiddels. En helaas heb ik geen kinderen. Maar ik merk bijvoorbeeld bij de kinderen van mijn zusje dat die dat allemaal leuk vinden. Dus ja, dan denk ik, dan moeten we ook proberen te zorgen dat er ook wel voor die kinderen wat te doen is. En dat is nog leuk om te komen.
En dan komen de elders ook mee en hebben die ook een leuke middag. Ja, sowieso denk ik leuk om te weten. Kinderen tot en met 16 jaar mogen ook gratis meekomen. Zeker. Dus des te meer reden om lekker naar het Wuilens Muziekfestival te komen. Ja, precies. En het is 's middags, dus we willen om 1 uur beginnen. En dan zorgen dat we om 6:30 ook weer klaar zijn. Ja. Dus iedereen kan gewoon net de tijd ook weer terug naar huis. Kinderen naar bed, noem allemaal op. Ze proberen het gewoon een soort familiemiddag van te maken. Ja, zeker. Er wordt natuurlijk wel de liedjeswedstrijd op eindstijd. Met dit jaar maar liefst waarschijnlijk 9 volwassen liedjes en ook maar liefst 4 jeugdliedjes. Zo, dat zien nog eens getallen. Ja, dus het ziet er goed uit. Het wordt gezellig. Ja. Dus dat beloven een hartstikke leuke middag te weren. Zondag 4 oktober. Zondag 4 oktober starten we om 1 uur. Ja, dus ik zou zeggen, ben erbij. Ja, dus is gewoon dat we tegenwoordig natuurlijk de gekke maandag in die tent vieren. En dat is natuurlijk ook als artiest Willem, ik ken ze beamen. Ik ken het beamen omdat ik vaak de tent toespreek als vorst op de bühne. Het is ongelooflijk vet wat er staat. En ja, het is gewoon tof als ze eigenlijk gewoon in hun eigen deur op zo'n podium kunnen ervaren. En daarom denk ik dat er ook, ja, mensen zijn dat en dan willen het ook leuker om te doen. En ja, en daarom komen de aanmeldingen nou ook. Ja, zeker. Want kan ze een tipje van de sluier geven weer bij de volwassenen bijvoorbeeld meeduidt? Volgens mij een aantal oud-gedienden, dus Anne Bink, Janneke Camille, Teun Giovanni. Maar we zien ook wat nieuwe duo's, Tren en Rens, oftewel Rens Boersma en Tren Gerards. Een groepje voetballers van de jeugd die mij hebben gedaan. Nick of Tim Willems, dat weten ze nooit weer precies, een van de twee is natuurlijk. Jesse Frans, dat volgens mij. Ja, en ik zeg tegen Jesse, als ze dan toch aan het zeggen is, kan ze ook nog een pleetje draaien. Ja, net zo makkelijk. Net zo makkelijk. Net zo makkelijk. Al Prinsen nog niet mee? Al Prinsen door mij. En ik huurde echt eigenlijk een legendarische Wuilensartiest. Ja, zeker. Natuurlijk de man waar iedereen kent. Ja. Rob Allard. Ja, wat gaaf. Ja, en ja, er zijn er heel veel in nog mee doen. Ja. Ik zou zeggen, volg de socials, die komen natuurlijk allemaal op. En kom gezellig kijken. 4 oktober. Ja, mooi. Over muziek gesproken, over liedjes gesproken. Er is altijd op dinsdag een artiest in de tent die ook liedjes zingt en daarmee de tent op de kop krijgt. Ja, en dat is precies wat ik wil zeggen. We willen dus geregeld deze podcast een keertje doen met wat leuke nieuwtjes brengen. En we snappen dat we niet een gans programma vol aan Wuilens nieuws kunnen brengen. Nee. We gaan allerlei leuke rubriekjes in de toekomst verzinnen en noem maar wat op. En we gaan ervoor zorgen dat we elke podcast een leuke gast hebben. En wat ze al zei, de allereerste gast van deze podcast, van de Wuilens podcast, kon er maar één zien. Onze afsluiter op Brokken Dinsdag, onze held, Big Benny! Ja, dames en heren, onze eerste gast. We zitten hier namelijk in de hoeskamer bij onze held, Big Benny! Ja, welkom. Ja, kijk, geweldig Ben dat we hier te gast mogen zien in die hoeskamer. De allereerste podcast van de Wuilens en dan kunnen we maar één allereerste gast hebben. Dat is tegen onze afsluiter op Brokken Dinsdag al jaren. Hè, we weten dat eigenlijk niet meer. Hè? Ja, inderdaad, heel jaren, ja, inderdaad, ja. En nog een bijzonder nieuwtje, beste luisteraars. Want Big Benny heeft namelijk jubileumjaar. Ja, klopt. 3 keer 11 jaar, hè. 1992 begonnen, we zitten in 2024, dus 3 keer 11 jaar als Big Benny op het podium. En volgens mij als artiest stel ik al inmiddels 46 jaar op het podium, zo'n ding. 3 keer 11 jaar Big Benny. Ja. En kunnen we iets nieuws verwachten of ga je iets speciaals doen? Ja, eerst had ik altijd een jubileumconcert of zo, maar daar ben ik van afgestapt. Nou, als ik de laatste rekening betaald heb van de hooi, denk ik, dat gaan we niet meer doen. Nee, wel levenservaring. Waanzinnig, zo trek ik er over doen, ja zeker. Maar nee, ik heb dit gewoon 3 nummers uitbrengen. In eerste instantie was het bedoeling 33 nummers, maar wie toen de rekening was, dat gaan we niet doen. De 3 nummers van afgelopen week. Het eerste is uitgekomen in oktober 2e en januari 3e. Ja. Nou, en nog heel speciaal, want zelfs vereeuwigd met een prijs dit jaar. Ja, dat klopt, ja. Ze hebben me gevraagd of ik de Gouden Narrenkap wil ontvangen op 29 november in Remun in het Winter Fever Arena. Ja, dat was voor mij, ik denk voor alle artiesten, dat de hoogste onderscheiding die ze überhaupt kunnen krijgen.
Ik had ook nooit verwacht dat ze er mee met terecht zullen komen, maar dat heeft me wel met gedaan. Ja, daar ben ik trots op en daar zal ik ook altijd trots op blijven. Ja, voor de mensen die dat niet weten, is het natuurlijk een prestigieuze prijs voor artiesten in Limburg. En er zien heel wat bekenden ook tegen gekomen. Ja. Dus namens ons in ieder geval van Noet Velde, dan van harte gefeliciteerd mij. Dankjewel. Misschien dat we er op Brokkendensdag gewoon een keer op terugkomen met iets leuks. Ons doel is Benny Willig iets beter leren kennen, Ja. want goed, de band met Velde is bekend. Maar we willen ook weer de Veldense mensen een beetje Big Benny leren kennen. Dus we hebben wat vragen, we hebben zelfs 34 luisteraars vragen gekregen, terwijl we eigenlijk nog geen luisteraars hebben, dus dat is knap. Dus dat is best populair en dan zullen we daar ook eentje van uitlichten. Maar wat wij zeggen willen weten natuurlijk, dat is een carnavalsartiest. Ja. Maar wat is eigenlijk die muzikale voorkeur zo buiten die carnaval? Ja, goed, ik ben een feestnummer, dus voor mij is feestmuziek altijd maar de loeste nummers van Elvis en zo, dat vind ik wel ook wel het hebben, de rock'n'roll, dat ken ik wel naar luisteren, ja. Als ik op stap kom, moet het toch echt feestmuziek zijn. En of dat nu Limburgstalig is of Nederlandstalig is of een ander taal. Zolang er feest in zit, dan vul ik me toe. Ja. En zingt ze ook wel eens in het Nederlands of iets? Ja, we doen met de Remuntje Toppers, dan verenigd heb je een concert en dan stappen we voor Oeders Comfort, zeg ik altijd. Waar ik nummers zingen van René Vroger en Guus Meeuwis en niet dat ik dat zo goed kan zingen, maar het is wel gezellig. En ja, goed, de carnavalsliedjes, de cultuur, vastelovensliedjes, wie ze noemen, de cultuur verandert enorm. Ook tegenwoordig met, ik kijk Willem af aan, wie spreekt ze nog over goed, Willem? AI, ja, wie kijkt ze daar tegenaan? Ja, ik weet het, ik heb het een en ander over gelezen en laatst hebben ze zelfs een nummer van mij gemaakt, want chats van mij hebben ze via AI gemaakt en een soul nummer van gemaakt. Ik vind het akelig. Ik vind echt akelig dat hoe moet ik het noemen, een sturingsprogramma of dat die gewoon de intelligentie van schrijvers en zo over kunnen nemen. Maar ja, het zal de toekomst zijn, denk ik. Ik denk dat straks niet meer loesters, nog niet meer hoors of het door AI gemaakt is of door een echte schrijver. De vastelovensnummers van tegenwoordig, een LVK, wie kijkt ze daar tegenaan? Nou, LVK kijk ik als nummer vind ik het geweldig. Ik stel het voorop stellen, ik vind het echt een bakermat van jongens en meisjes en duo's en groepen die zich toch presenteren. En dan nu nummers presenteren. Met het LVK zelf heb ik helemaal niks. Daar heb ik één keer met gedaan en daar was ik helemaal klaar met. Ja, weet je, kijk, ik doe dat met, het is een wedstrijd, maar het is ook een gunfactor. Maar ik heb het idee dat ze zich leeg in de ogen gunnen. Weet je. Ja. Die wits, als ze de eerste wits, dan is ze de eerste 4, 6 jaar onder de pannen. En als ze een beetje gaatje vrucht, dan spreekt ze dus over een ding tussen de 200 en 400.000 euro was ze dan binnensleeps. En dat is wel de LVK. En de winnaar van de LVK, die heeft gewoon 4 jaar volgeboekt. Dus het is wel een wedstrijd, maar het is ook een commerciële wedstrijd. Dat is het ook, hè? Want er moeten professionele clips gemaakt worden. Ja, het wordt steeds professioneler. Ja. Maar pas op, voor de cultuur vaststaan en de vastelovensnummers te brengen is het natuurlijk... Meerder. Ja, absoluut. Want ik ben natuurlijk zelf met vastelovend carnaval altijd het optreden, hè, zo'n dag gerust of vier ze zelf, dus echt alleen... Nee, de carnavalsweekend hebben me de kans gegeven om op te treden. En ik vind dat ik ook nu blijven invullen. Het is wel zonder minder om in de leeftijd te maken. Ja. Carnavals dinsdag om rond de uur of 7 dan stop ik. Dan ga ik de laatste over naar mijn eigen vereniging. En dan om een uur of 10 wil ze me ook helemaal zien. Dan ben ik zo rammen de kerk komen. Maar dat is het enigste. De rest doe ik gewoon mijn optreden. Ja. Want we zijn natuurlijk wel een beetje benieuwd. Ik heb natuurlijk op veel plekken, maken ze nou mee, ook met de andere Limburgse artiesten. Ja. Zien er wel eens momenten achter de schermen, leuke bloopers, of zien er dingen, of dat ze niet weten zoals ze het doen was, of gebeurt ze wel eens voor gekke dingen gesteld? Oh ja, zeker. Ja. Ik ging een boek inschrijven. Ik denk, als ik nu begin te vertellen, dan zeker over een half uur dan. Maar ik zal je een hele leuke anekdote vertellen. Ik kwam uit met een nummer Riet op de Tap. Ja. En in het nummer kwamen 4 of 5 covers uit hetzelfde jaar. Dat was Erwin was met Spring in de knieën. En dan was er nog een artiest uit Venlo dat naderde de druk. En dat nummer dat was een week of 7 aan en dan werd ik gebeld door een organisatie uit de Achterhoek. Oké. En ja, bent u Big Benny's? Ja. En u zingt Riet op de Tap? Ja. En u staat hier al 7 weken op nummer 1 en we moeten jou hebben en bla bla bla. Ik zeg, maar ik ga echt niet naar de Achterhoek rijden. Ja, maar de mensen die was zo overtuigingskracht dat op een gegeven moment...
Ik hoorde maar 2 liedjes zingen. En dat was een heel groot feest. En 334 kilometer heb ik in de wagen gezeten. En ik kom in dat dorp. Ik denk, hoe zit die feesttent? Ja. Er was geen feesttent te beginnen. Dus ik vroeg daar aan de mensen op straat. Ik zeg, is hier ergens een feest? Ja, dat moet bij de schutterij zijn en de kantine. Ik denk, heb je die schutterij hier in de Achterhoek? Ik denk, zal wel. Ja, dat is. Dus ik kwam naar de kantine en zat een man of 120, 130 zotten daar. En ik denk, nou ja, goed, dat zijn echt niet als een groot feest, maar ik ben toch daar. En goed, en ik had natuurlijk ook mijn gage afgesproken. En ik vergeet het nummer, ik begin dat liedje te zingen, Takkedakkedai. En die keken me aan alsof ik van een andere planeet kwam. En ik denk, oh shit. Nou ja, goed, dan nummer 2, dan nummer Riedel de Tap, denk ik. En ik bezit dat nummer in, Riedel de Tap, en die heel tent die ontploft. En er springt een klein vrouwtje, die was zo klein als Beppie Graf. Die springt boven op de bar en iedereen eromheen. En ik denk, ja, het zal wel, hè. Ja, Riet op de tap natuurlijk. Exact. Dus achter in de kleiderkal in het Beerhok werd ik me dus verteld dat die kantinebeheerster, die hoort Riet. En dan moest er dan weer 337 kilometer terug naar Romein toe. Maar dat zijn anekdotes. Hè. Dus kijk, heel snel nog ene. En gewoon de vereniging niet nemen, want ik wil ze niet beschadigen. Maar het was een Belg. En de rood zijn 11 soort achter me op het podium. En ik moest optreden naar Beppie. En Beppie ging op het podium. En onder dat optreden van Beppie bloot de pleuris uit bij de rood van 11. Dus ze begon zich slorend te houden. Oké. Achter Beppie. Ja, dat doe je ook wel eens wel bij stiekem. Dat is echt, ik denk, wat gaat hier nou gebeuren? En Beppie was aan het zingen op een gegeven moment, mijn vogel is gevlogen. En achter hem vlogen de kettingen door de lucht heen. En de mutsen er vanaf, de veren kapot. Hè. Ik denk, ja, ik hoef je niet meer op te treden, weet je niet. De voorzitter kunnen we doen, ja, even rust. Ja. Nou, je vergeet het nou, maar ik werd aangekondigd en de helft van de rol van 11 schoten weer de ene had ernaast kapot. De veren worden langs. Ik denk, ik kan het waarzien. Ja, weet je, dat zijn anekdotes. Niet leuk voor die vereniging, maar ja, dat gebeurt. En dat zijn wel dingen die blijven. Ja, natuurlijk blijven. Ja. Dat is zo mooi gewoon, zei ze dan. Ja, precies, ja. En zo kan ik je boekwerk voorschrijven, ja. Ja, want ik ken heel kort nog over die anekdotes. Ik ken in Velde is bij ons bekend, de Dion en Lisbeth in de kroeg, dat ze toen van de ene kroeg naar de andere kroeg zijn gegaan. En dat ze altijd Big Benny als avondtoeter hadden, toen de eerste keer dik in de nieuwe kroeg hadden. En dat ze binnenkwamen, zat er nevens binnen waren. Helemaal, nul. Ik denk, oh shit, ik was een halve keer tevoren door. Ik denk, wat is dit hier? Ja. En er was een jong, die was aan het helpen. Ik ken hem toevallig. Voor mij gaat het ook Schumann met de achternaam. Maar hij hoopt daar en hij woont ergens in Eindhoven. En ik zeg, wat is dit hier? Ja, die trekken rond en die komen daar. En ik denk, ja, het zal wel. Maar dus zei ze, als op deze ding, zo niet denken van, dan liggen ze al op te trainen. Ja. En dat was net op een gegeven moment alsof ze met de vingers klikten zo. En dat liep ram, knokkie vol met mijn collega-artiesten die zien wat bij de aangeveerde op de trooi. Die hadden natuurlijk al een stemming erin gebracht. Ja, dat was een bom. Ja, dat vind ik altijd een mooie verhaal. Maar Ja. toen inderdaad de lege kroeg en een halve later. Ja, dat kent ze ook niet. Dat kent ze ook niet meer zo liggen. Dat is, een beetje festivalachtig. Dus dat ze van veilig naar veilig trekken en dat ze... Ja, dat was in de tijd dat we de feestdagen nog even hadden. Ja. Toen gingen we inderdaad Ja. van kroeg naar kroeg. Ja. Natuurlijk ook een belangrijke vraag voor ons. We hebben natuurlijk een kiekersvragen in laten sturen. En de ene vraag van een luisteraar vragen, sorry. Dat was, Big Benny, hoe lang ga je dit nog door? Hoe lang kunnen we dit nog aanschouwen op de bühne? Ja, ik wil even zeggen, die vraag kreeg ik dukker, maar die vraag stelde ik zelf ook wel eens heel leuk. Het heeft natuurlijk te maken met gezondheid. Zeker. Het heeft te maken met energie en plezier. En het allerbelangrijkste zeg ik, heeft het ook te maken met, als het allemaal er is, die 3 faciliteiten van mij goed, is natuurlijk of de vereniging die nog wil hebben. Oh. Dus ik heb het zelf niet in de hand. Want kijk, als ze dit niet meer boeken, dan ben je uitgeblust. Dan kan je wel zeggen, je wil door tot mijn 70ste of mijn 80ste. Maar dan is het klaar. Maakt zich er wel eens zorgen dat ze nummer Nee, dus aan het begin en eind, het tijdperk. En als je dan kijkt naar mijn collega-artiesten wie Beppie en Frans, die allebei volgens mij al 80 zijn. Ja, dan denk ik, waanzinnig. In de Euro 15 geleden zeggen van, dan is Beppie al lang gestorven, dus van, maar die zal nog steeds op het podium. Ja, dat staat er nog steeds. Ja. Ja, dat is echt waanzinnig. En ja, goed, dan moest wel geluk hebben. En Benny, wat veel mensen in Velden waarschijnlijk gaan niet weten, is dat wij natuurlijk Gekke Mondig organiseren en eigenlijk een heel kort dienstmettig hebben. En dus tegen ook veel zorgs dat die collega-artiesten dan bij ons op de bühne stonden. Dus, Ja. we hopen dat we dat nog een jaren samen Ja, dus ik ben ooit bij nummer 1 binnengelopen, de boekingskantoor van Limburgse artiesten, met name Limburgse artiesten.
En dat was natuurlijk een match, omdat ik weet wie een artiest in elkaar zit en een organisatie in elkaar zit. Dus ik weet precies wie een artiest, wie titel te nodig heeft. Want Duck zei een vriendin, ja maar we staat om 10 uur door, kan het toch om 11 uur mixen. En ik zeg, ja maar had je ook rekening met dat de artiest van het podium af moet lopen. Dus ik moet omtrekken. Ja. Als je in een auto moet lopen, dan moet de logistiek nog af liggen. Dan kunt er weer uit, dan moet er weer uit de auto stappen. Dan moet er weer naar binnen lopen. Eerder er iemand gevonden heeft, dan moest er allemaal 10 vertrekken. Want ja, als er weer uit te laden is, begint een keer te sotomieteren. Dus dan pak hem dan maar in plaats van 11 uur om 20 uur 11. Dan hoort het allemaal. Ja. En dan is er ook klaar voor zijn optreden goed af te vuren. Ja. Ja, het is heel interessant, omdat ik zou ik oren even kunnen praten. Maar goed, Ja. we hebben natuurlijk een geweldig lange podcast. Maar we hebben alles leuks, Ben. We willen met elke gast, we hebben een paar leuke dilemma's voorleggen. En daar hebben we namelijk de koning voor, dat is Willem. Willem is koning dilemma. Dus, dames en heren, de dilemma's van Willem. Dan gaan we met de eerste beginnen, Ben. Ja. Bjorn en Mieke of Beppie? Bjorn en Mieke. Hebben we Velde of Remun? Gebeun. Veur of Thies te vastgelovend optreden? Veur. Beer of whisky? Beer. Big Benny in het pak van Jontana of Jontana in een Big Benny blouse? Doe maar Jontana en de Big Bunny Blues. Tent of café? Café. Hollandse kos of pasta? Hollandse kost. Zoetkool of statie voor statie? Statie voor statie. En wie huurt de nieuwe minister-president van Nederland? Dat is geen dilemma, maar het is wel echt een dilemma, ja. Nou, een beetje inhoud in het programma. Hè? Ja, dat is zo moeilijk. Weet je, eigenlijk moet de democratie dat beslissen. En als de democratie dat beslist, en ik kijk nu naar de peilingen, dan moet het eigenlijk Wilders weer. Maar politiek is een heel vies spel. We wachten het af. Zie je er nog dingen die we even toe, die we goed willen pikken, Willem? Want waarom is bijvoorbeeld de statie voor statie leuk als de zoekkool? Ben ik wel benieuwd hoor. Ja, weet je, ik ben een Paramuin. Statie voor statie heeft me geen naartoeswedstrijd. En ja, en de zoekkool is ook leuk, maar de zoekkool is geen Venlo's evenement. De zoekkool is een evenement van Limburg. Er hebben een kaartenkens over, er zitten mensen van Sittard, van Heerlen, allemaal prima. Ze stonden ook heel geer. Ja, zeker natuurlijk. Maar ik moet een keuze maken en dan, Ja, kies ik voor Remun. Dat is toch mijn eigen stad. Zit er toch in, hè, dat Romeintje hart, hè? Ja, natuurlijk. Ik denk dat hier op mensen uit Velden ook Björkvelden in het hart zitten. Als ik dadelijk zeg van Wildse Velden of Remun, dan zal ik niet Remun zeggen, denk ik. Nou, ik heb wel af en toe leuke dingen meegemaakt. Dus. Oh ja, nee, maar goed, ik heb Venlo ook, hè, pas op. Ik bedoel, niks tegen de zoekkool. Ik bedoel, god, ik er mocht staan, maar ja, ik geef vooral me een keuze te maken en dan is de keuze eerlijk. Welke mensen van Velden? Wat kan ik nog vandaag verwachten? Ja, dat is eigenlijk, ja, ik ben een mens die het podium opgegeven en dat is eigenlijk het voeden door het publiek. En als het publiek zo enthousiast is bij de afgelopen 10 jaar, ja, dan krijg je de beste Big Benny op het podium en dan bepaalt het publiek maar wat ik moet doen. Ik gewoon zoeken natuurlijk, ik gewoon kijken. De afgelopen brokken dinsdag film ik op dat er enorm veel jeugd aanwezig was. Ja. Ja, dan moet ik natuurlijk meer uptempos nummers brengen. Als dat ik bij spreken, als er mensen nog midden leeft hier, dan pak ik ze snel terug naar de walsen. Dus ik heb nooit een playlist, ik heb 80 nummers bij. Ja, want dat valt me zo altijd op. Ja. Het is echt wat. Ja, vind ik ja. ook in het publiek vraagt, wat wilt je huren? Ja. En dat Ja, een knap dus- idee, wisselwerking geeft. Ja, de belangrijkste factor erin is natuurlijk mijn vriendin, die achter de Ja. iPad staat. Dat kan binnen een seconde een nummer opzetten wat ik op dat moment wil. Dus als het publiek roept van God, dringend beer is het kaders, dan zeg ik één keer tegen dingen in het roepen van dringend beer is het kaders. En dan komt dat nummer, Ja. dan is het al, ja, dat is natuurlijk de technologie, met een Ja, iPad vroeger, ja, met een dat cassettebandje. Maar is dat natuurlijk niet mogelijk, hè? Allerlaatste vraag, en willen we gewoon bedanken. Op welk liedje van Big Benny best het meest trots, vindt ze het mooist? Ja, weet je, ik heb heel veel nummers gemaakt, maar ik moet dan toch teruggriepen op het nummer wat me te doorbraak gebracht heeft. En dat is Hey Kamerad door, dat gaat te kloeken, want dat nummer, dat was wie Prins van Vasteloos waren, Remun 1994, maar vanaf 1992 was het Big Benny. Maar dat mijn leeflied, net wie de Ja. Prins van Velden afgelopen zeker. jaar Sjelle Wieks, dat was Ja. dat mijn leeflied. En daar schreven ze op een gegeven moment, ja, dan gaan we toch zingen. En doordat ik dat nummer ging zingen, mocht ik een keer Boeteremun optreden. Mocht ik een keer naar Boksum of Ja. naar Heur of naar Herkenbos. En dat die olievlek, die is door dat nummer, is die groter geworden. Dus ik ben er wel het meeste trots op, joh. Dat wil niet zeggen dat ik het beste nummer vind, maar ik ben er wel het meeste trots op.
Ja goed, en dan zit je nog dat we in Velden 2 prints gehad hebben die allebei een lijftoevermeer hadden als soort van elite van dat jaar. Dus dat zit je nog over deze band. Ja, ik zal je nu nummers opsturen, misschien dat de volgende weer een nummer pakt. Dat is nog een stuk makkelijker. Toevallig zien we er nog mee bezig om een nieuwe route te kiezen. Dus. Benny, bedankt voor alles. Ja, vriend van Velden, tot kamerad van Velden geworden. Absoluut. We zijn super trots als je onze eerste gast was. En we zien ons in januari. Dames en heren, Big Benny! Gaas!